De rinrobot kan mensen met een dwarslesie of na een beroerte helpen om weer op rinnen te leren. Fysiotherapeut Tattoo uit Nijmegen werkt al een paar jaar met de rinrobot. Mensen die weinig functie hebben in de benen kunnen ook nog in de loopbrug staan of met een loophulpmiddel lopen. Maar er is ook altijd een groep mensen die zodanig weinig functie in de benen hebben dat ze nog niet eens in de loopbrug kunnen staan. En Lokomat maakt het mogelijk dat die mensen in de Lokomat gedurende 20 à 30 minuten kunnen lopen. Dus dat is het voordeel van de Lokomat. Van een beetje is de Lokomat voor het eerst bij Revalidatie Friesland in Beetzesweg in gebruik nam. En u testen trok een meewerker van het revalidatiecentrum. Een van de onwezigen is Mark de Hond. Hij moest na een dwarslesie ook weer in leren. Hier verlien wie hij de eerste Nederlander die een Lokomat broekte. Ja, voor mij was het gewoon heel fijn om erin te lopen. Ik was heel hard aan het trainen om weer zelfstandig te kunnen lopen. Helaas heb ik dat niet gehaald. Maar er waren wel anderen die erin trainden en die net op de grens zaten van net wel of net niet lopen. Die wel, dankzij de Lokomat, beter zijn gaan lopen en sommigen ook gewoon echt zonder rolstoel over straat kunnen. Voordat mensen met de Lokomat training beginnen, doen we allerlei clinimetrische testen. En om de 6 weken herhalen we die testen en uit die testen blijkt wel dat die mensen over het algemeen wel vooruit gaan. De Lokomat wie al op 4 plekken te vinden in Nederland, maar nog net in het noorden. Beetzesweg krijgt de nieuwste versie van de Lokomat, die ik van Beenbroek werk in. Er is toch heel veel vraag naar geweest. Direct nadat het Revalidatiefonds mij benaderde 2 jaar geleden, werd ik al gebeld door een ouder van een meisje wat gehandicapt is en die heel graag hierin wilde oefenen. Nou, dat betekent dat we de patiënten nu vanaf nu van dienst kunnen gaan zijn. Maar ook voor ons revalidatiecentrum, ook voor het wetenschappelijk onderzoek, voor onze behandelaars. Ja, ik ben heel erg blij. Het 4 ton kostende apparaat is betellen maar type van het Revalidatiefonds en Verschate Frieske Fondsen.